Het heitje voor karweitje, dat bestaat natuurlijk al jaren. Maar in deze tijd is het niet meer zo vanzelfsprekend dat er iemand voor de klaar staat om een klusje te doen waar ze zelf geen verstand van hebben. Daar is nu een oplossing voor bedacht. Hallo. Krokker is een elektronisch klusprikbord voor mensen bij jou in de buurt. En de aanleiding voor Krokker was de situatie dat je heel druk hebt, kinderen hebt, in het weekend aan het heen en weer rijden bent en dan zondagochtend op de bank zit en dan denkt van, oh god, dat lijstje met klussen moet nog gedaan worden. Heel herkenbaar. En dat geeft soms hele interessante dialogen. Terwijl misschien wel 3 straten verderop een buurman of een buurvrouw zit die zo'n klusje zo voor je zou kunnen oppakken. Maar vaak ken je die niet. Dat lost de Krokker voor je op. En hoe doet Krokker dat? Met een website? Klopt, met een website en naast de website ook met een nu al landelijk dekkend netwerk van de community managers die ook in de buurt, in de wijk actief zijn. Ja, we zijn 8 weken geleden begonnen. In die tijd is het qua snelheid van groei eigenlijk aan het exploderen. De eerste 1000 mensen hebben zich al aangesloten. Je hebt een klus, stel dat je tuin moet winterklaar gemaakt worden of er moet hout gehakt worden. Of je wil hulp hebben bij je belastingaangifte, dan zet je die klus op de site. Je geeft aan het bedrag wat je denkt ervoor over te hebben. En daarna worden alle krokkers in de buurt die ook de juiste vaardigheden bezitten, die dit graag zouden willen doen, worden via e-mail, sms en Twitter geïnformeerd. Ja. Die kunnen dan een bod doen op de klus. En dan kan jij als klusplaatser bekijken van wie van degenen die biedt staat mij aan. Enerzijds als persoon. Is het financiële plaatje voor mij interessant? En op het moment dat je dat met elkaar eens bent, betaal je. Dat zit erbij op een tussenrekening. En dan kan je met elkaar alle naam, adres, gegevens uitwisselen. Ja, heel helder. Nou is hier vandaag een bijeenkomst. Wat gaat hier gebeuren? We lanceren in ieder geval hier Krokker in Limburg. Samen met Bert en met Renate, die als community manager hier al een aantal maanden druk aan de weg aan het timmeren zijn. We zullen een aantal krokkers van het eerste huur willen wij ook huldigen. Voor de klussen die ook in Limburg al zijn uitgevoerd. We hebben ook een samenwerking met Repair Café in Kerkrade. En daar zijn we ook erg trots op. En dat zullen we ook mee moeien.